Dit Veldhuizen die de naam ook meenam, die Igers hier gisteren inmiddels zijn opwachting al heeft gemaakt in de 4,5 stop. Ook weer met een Duits. Dat deze Duits dus verhuisd is en dan ga ik even naar de man die de competitie te lang beheert, oftewel Dirk Sveld. Als zometeen deze Duits stilstaat, misschien ook die allerlei vermoeden gelegenheid om even een stukje uitleg te geven over de wegtraining wat jij hier allemaal beheert. Ik weet niet of ik een afklap op ben, maar ik hoor het van wel. Goed zo! Dit voor deze mooie combinatie. De vraag is of het zal later op aan zijn. Is nog even kijken naar Dirk Sveld. Mooie omstandigheden gaat deze aan de linkerkant van de waterstad. En dan een prachtig mooie run hier neergezet, jongens, door deze Black Smoke, deze Duits. Die in tegenstelling tot de vorige wedstrijd eigenlijk maar één ding vrouwen heeft. Daar voel ik heel goed naar de achterwieltjes kijken.